Skystem deed zowel de ridder als Sturm verschrikt omkijken. Niet ver van hen vandaan, bovenop een hoge machine, zat iets groots en donkers om zich heen te loeren. Het had puntige vleugels, groene schubben, enorme klauwen, een stekelige staart, een hoorn op zijn neus, roodgloeiende ogen, een gigantische muil, vlijmscherpe tanden. Het was druipnat en het stonk verschrikkelijk. De draak ging op zijn achterpoten staan en met een oorverdovende brul spuwde hij een enorme steekvlam de wasstraat in. Even werd alles fel verlicht en verspreidde er zich een verschrikkelijke hitte. Sky, die het dichtstbij stond, dook snel achter een grote borstel voor dekking. Maar Storm bleef aan de grond genageld staan. Hij staarde naar de draak en naar het vuur, zonder zich te kunnen bewegen. En dat terwijl de draak hem elk moment in de smiezen kon krijgen. Storm? Dat was vreemd. Het was alsof hij zijn vader stem hoorde. Storm, als je iets niet durft, moet je het juist doen. En als je ooit een monster tegenkomt, moet je hem keihard uitlachen. Dat had papa tegen hem gezegd toen hij nog klein was en bang voor het donker. Storm! Sky's stem deed hem opschrikken. Storm, wat is er? Hij knipperde even met zijn ogen. Wat er was? Nou ja, er was een draak die hem met huid en haar wilde opvreten. Dat was er. En de enige die hen redden kon was de ridder. De ridder! Hij keek over zijn schouder. Maar waar zojuist de ridder had gestaan, lag nu alleen nog een hoopje paardenpoep. Zielig, hè? Zei Sky meelevend. Hij is helemaal van slag. Hij houdt niet van water, denk ik. Hij heeft het koud, arm draakje. Zijn groene ogen keken vol medelijden omhoog naar de draak. En zonder te aarzelen stapte hij op hem af. De ogen van de draak gloeiden. Zijn tanden blikkerden. En uit zijn neusgaten kwam zwavelige rook. Niks, arm draakje, dacht Storm. Sky wordt gebarbecued. Wild keek hij om zich heen, maar het enige dat hij zag was een zwabber die vlakbij tegen een muurtje stond. Als je iets niet durft, moet je het juist doen. Hij sprong op, rende naar de muur, greep de zwabber en begon ermee boven zijn hoofd te zwaaien om de draak af te leiden. Hij riep, kom draakie draakie, kom dan! Langzaam draaide het ondier zijn kop om. Ja, hier zo, lelijkert. Wat ben jij een grote stinkert, zeg. En als je ooit een monster tegenkomt, moet je hem keihard uitlachen. Wat zie jij, groen? Ben je soms in een plasnot gevallen? En hij schaterde het uit. De draak liet een oorverdovende brul horen. Hij spreidde zijn vleugels en zette zich af. Storm liet verschrikt de zwabber vallen en zette het op een lopen. Storm, hoorde hij Sky roepen. De draak is alleen maar... Maar Storm rende al tussen de machines door. Hij sprong over kabels en wrong zich hijgend langs borstels. Achterom kijken durfde hij niet. Hij zocht een uitweg. Hij zocht... Daar, de rode deur. Hij trok een allerlaatste sprint en dook erop af. Maar toen werd alles plotseling zwart.